alles gebeurt in... Oké, vandaag de populairste artiest in Suriname op onze bank. Deze man staat al 5 weken op nummer 1 bij Radio 10. En bij Radio 10 in Tranga. Is dat weet toch? Met vooral zo'n artiest. SRS ook nu op nummer 1. Dus bijna heer Grontapu Sapkief. Hij is begonnen met een gangsterrap. En dan abrago in een Main Street. Is dat weet toch? Dus vandaag willen we wel weten waarom hij die overstap heeft gedaan. Een heleboel vragen op Facebook. En een heleboel antwoorden gaan jullie vandaag ook krijgen. Dus vanaf Vrede, Alassane zou actie. We stellen man. Is dat weet toch? Het wordt een avond. Is dat weet toch? Dus stand by for more action. Is dat weet toch? Hij is samen met zijn vriend, zijn beste vriend. Spoekoe. Dus probleem in een uitzending die zie. Laten we gaan kijken en luisteren, maar je merkt het. Het is weer voor de beste mode. Dresscode is op wat toch? Dus Kogeluku, Kief en Spoekoe. RTF familie. Ja hè? Hé? Kief? Hey, goed toch, G? Ja, meneer Simpel. Ja, man. No, meneer Simpel. Ik ben hier. Spoekoe? Ja, man. Je tax niet, zie. Na de break. I'm all of this and this almost stop one day. I live the way live and I lick one day. I up one biggie PC and I up one bassy. That day you don't know my pay them boy you make me. That I like big bar oh yeah, my them boy you taking me. Chin Tory nigga, Chin Tory man, Chin Tory G, Chin Tory blood. Let me tell them boy, control, who put that white, live on hold. Ja, en we zijn terug. Dit is de G's voor me. Nu spoeku is op Olanga. En spoeku no play no one gangster die man spoeku bij Rokato Rika. E play Urit Sani Drape. Van je Karen Kellner no? Huh? Urit Kellner no aan play. Bede wan Urit Kellner. We gaan met jou beginnen Kief. Want nono de na Yuna Amang in Sernang. En ik heb vandaag Misti Grobaka. Is op zijde. Met Arki Radio 10, dat me jere tak a minister van Justitie. Gota Radio 10, futakangayu. Aman imeka mas chingro. Is dat weet je? Maak een applaus voor Kief alvast. Ja. Nee. Wana fostrom mishi asandi sip satak. Wan minister van Justitie. Kong Fujiagrani. Dat febe firi a momenti dati. A moment en Kief luku nou. Ja na tapa bankstel. Jawel. We begin make afspraak. Spoeko YouTube, we make afspraak. Ja weet ik over Alassane. Ja, en weet ik je de vrij. Maar na vrij, hoe dat? No, na boom. Meneer Simpel na vrij. Hey, maar begin na pura meneer Simpel hier, want je make me oru. A barbata. Oké. Jere no? Ja, hoe de fu. Ai. Vijf vier aan moment die dat is. Dus op een moment dat ik ben een sweet moment. Dus nou een eer eigenlijk die UNO. En aan Ogimi, dan ga je RTF, ga je real thing familie. Als het ware, is dat bien? En als een kopplotseling ook, dus dan gaan we verwerken, ETI voor de dag, is dat bien? Maar dat gebeurt ba. Misschien vind je verwerken, want die man is serieus met elke keer als aan die midden. Zo toevallig takti de we doen opname en vanmorgen moest ik het horen op de radio. Mooi toch? Laten we bij jou beginnen. Ja, we beginnen vanaf het begin. Jawel. Wat ben je geboren? Ik geboren 16 mei 84. 16 mei 84, dat wil zeggen je bent nu? Ik word 36. 36 jaar. 16 en waar ben je geboren? Paramaribo. Paramaribo, is dat soort Atoso? Ja, Asset. Voor Asset? Asset, ja. Iemand vertering van bevalling bij de, Of heb je een woelig bevalling? Nee, rustig gewoon? No, give us a story dat is. Hoe groot is jouw dat gezin? Van waar je komt? Ik heb 2 broertjes. Oh, 3 mensen, 3 zonen? Mijn naam is Urwa. Oh. Spoeko? Ja. Wanneer is jouw leven begonnen? 22 juli 84. 84, dat want ik je 36. Waar ben jij geboren? Nigeria?
Nikeri, ben je daarop gegroeid? Boy, Nikeri waken in een korui. Foto. Rozenblad? Denk je nou? Denk je no? You know what, brada? Chibrada of brada voor Ryan? Boy, die feestje is aan mijn brada, maar mijn naam is Chimera. Namam Chibrada. En Fabe heeft grokon samen naar Ryan. Want we verschillen moet tegen elk jaar spoku. Soms mannen, want briefje dat je naar Ryan brada. Want Ryan na modomang, dat na je na modomang toe. Je na top modomang. Maar Ryan na fris man. Lekker man. Oh. Ja, Ryan play lekker man. Ina je repoku sama idra is zo de netina. Amma schrijf maar lekker poku toe toch. Maar waren jullie altijd zo? Doe bij Jumoro jongen? Hoe zie je zo? Maar de boer. Nou gewoon, aman die aman mi de meter. En hoe nu? Ik van mama die aman accept me direct van me de accept aman. Oké, maar hoe was het groeien? Ja, man, chill. Ik ben dat aan de universiteit, maar ik ben happy altijd. Wat doet nog maar daar? Ja, mama, one day. En Nikeri? No. Coroni? No. Kom maar nou. Dat weet ik. No. Maar nooit hoe vet aan elkaar, Feti? Aha. Ik kies voor. Je bent jammer van. Nou, ik kies voor. Voor Amang. Ik kies voor. Voor Ryan. Hallo. Ja. Maar Kief. Heet jij Kief of heb je een andere naam? Is het dat je artiestennaam of naar Kief ineens schreef? Kief is een afkorting van mijn gewone naam, mijn voornaam. Kiefen. Kiefen. Dus K-E-V-A-N. Kiefen. Hoe meer? Lloyd Kiefen Welkens. Dat is mijn origineel. Yes, wanneer keer niet weer Welkens? No, wanneer keer. En Spooko, want de mekaar is Spooko, maar zijn je echte naam? Roger Rozenblad. Roger Rozenblad. No one tweede nee no de. Sana Sana tweede nee Roger. Leonard. Daarom je kibran. Dan niet keer pista. Ay, maar Kief. Ay. Zot bierti you grokong. Mi geboren Nieuwer. Mi grokong Nieuwer geboren. Dus aan grokong centrum. Dus eigenlijk goed all around van Dijk. Die met grokong moro. Die mocht ze in trablok. Maar soort bierti bij moro. Nieuwer. Omdat Nieuwer na dat mi grokong to dat eigenlijk na dat mi. Maar zij make so mee in Nieuwer, tak Nieuwer na moro suitwang. Omdat loko. Je jeugdjaren naar de moro suit 10 feet. En dat mi met over grootste deel voor mijn jeugd mee. Dat we grokong dan nu weer nog bij asfalt er dus zo mooi eten. Maar bij broko eten. Dus dat we zeggen, je go kiezen wat eraf dat we zoeken. Maar het was leuk. Je zou beter bij de een groepje, maar het is nog wat er aan bij de. Dus dat we nou eigenlijk als je denkt, dus na de tijd dat ik kan denken jamu eten, want nou na om een jaar in nog jamu. Oké, maar ten me denk ik wat de tijd dat hij, daar heb ik nog van die tijden aan bekrimbo en zo. Dus die tijden. Oké, maar Kief. Ik eigenlijk een blok dat naar mijn blok. Kief, de school. Zot score you sheep. Ja, sinds je grokong. Hoor. Na de break. Geniet mee van de superleuke Telesuur prepaid voordelen. Zoveel bonus als je wilt met e-top-up. Gratis 100 sms'jes na de eerste 5. SMS bel naar 4006 en bel gratis na 10 uur 's avonds. Gratis bellen na de eerste 3 minuten. Telesuur, keeping us in touch. Goedemiddag, papa. Ade, sangwani bai. Men suku Evert, papa. Evert, mi mati de. Nee, je post don direct po bueno, papa. Srit. Evert. Evert voor het herkeuren van uw auto, lichte vrachtwagens, brom- en motorfiets. Service, onderstelreparatie, scannen, balanceren, uitlijnen. We zijn open van maandag tot en met vrijdag van 8 uur 's morgens tot 4 uur. Papa behoed, lobby kade. Ik go buying alamala. Are, oma ajaib. Hij behoed. Evert. Versnelle keuring. Srit. Evert. De
De snelle service kan zonder afspraak. Koreastraat 11. Bel met 43 58 28 of 89 88 606. Kies je voor kwaliteit, dan kies je voor Trends America Supercenter. Naast dranken en voedingswaren hebben wij diverse keukengerei en Tupperware van de merken Tramontina en Panelux. Ook zijn we gespecialiseerd in Braziliaanse producten. Apparatuur en materialen nodig voor gebruik in het binnenland? Bij ons heeft u ruim de keus. Ook de gouddelvinsector voorzien wij van alle benodigdheden en onze inpakservice maakt transport van goederen nog gemakkelijker. Bezoek ook onze drogisterij met onder andere een ruim assortiment aan haarverzorgingsproducten. Trends America Supercenter en drogisterij. Adamoestraat 40, telefoon 550774. Ook te bereiken via de Dobroestraat met ruime parkeergelegenheid. milliliter, nu slechts 5,50 SRD. Goed nieuws, Michi-melk is er nu ook lactosevrij. Gezond en lekker, boordevol bouwstoffen. Speciaal voor mensen die geen lactose kunnen verdragen, maar wel van melk houden. Michi, lactosevrij melk in flesverpakking. Handig en ook nog voordelig in prijs. Lactosevrij. Jong, Michi denkt aan mij, man. Michi, de trendsetters. The best in dairy processing. Gimala, so this say body, yeah, yeah. Oh, so this say body, yeah, yeah. Gimala, gimala, gimala. Gimala, gimala, gimala. I so this say body, yeah, yeah, yeah. Oh, gimala, gimala, gimala. I so this say body, yeah, yeah. Like I know my broke you, I know power to do, nay. En we zijn terug. En vanaf nu, we drinken Michi sappen. Ja, we gaan het doen met Michi sappen. Heerlijk, fris en gezond. Het is pure sap. Als je kijkt naar die piramide, heb je verschillende soorten sappen. En dat wantaki, soort sappen we drinken dat wij drinken, er zijn verschillende smaken.
En vandaag, een cocktailman voor mij, om ik een cocktail voor ons de sap dat die. Dus dan gaan we door met het gesprek. We waren gestopt bij jou, we zijn gestopt naar Scoro. Ja, Scoro. En je bent begonnen met de lagere school. Ja. Dat we gaan door. Dus lagere school, mijn OS Pond. Bakarat Migwa Milo. Bernard Fishne dat. Bakarat mijn MBO. Dat is door en dat. Maar dat is die stap. Omdat ik ben proberen voor Godoro. Maar door omstandigheden in Godoro dan moet je geld hebben. En ik zoek combineren Scoro naar Aroko en Beroko. Dan heb je vloes maar af daarna. Dus maar in een MBO af? Ja, ik klaar. Ik klaar. Is je dat je mij denkt, dat je mij ziet, dat je mij denkt dat ik nou een soboto. Terwijl nou een kon. Nou, maar is dat niet toch? Spooko? Ja. Scoro, ik klaar in. Samen ben klaar, ja. Zij klaar in. Scoro. Baby. Je bent begonnen met de lagere school. Dat ben je Godoro. Lagere school, Maria, maar school, ik kom ik go. Dan ga ik Amto. Ik ben klaar Amto, eerste jaar. Dan ga ik weer. Dan ga ik bij MTS. Ik ga ook bij MTS een jaar. Die moet bij mij verstaan de leerkracht morgen dan stop. Dat bedoel ik ook. Denk je Ivo? En dan heb ik zo'n papiamento al aan staan die Nederlands. Maar die als ze me dat was aan je klas en ik denk dat zeker is dat. Loze. Dat lukt. Maar hier nou. Dus ik moet jumpen gewoon direct. Want ik dacht, je bent verstaan, maar je zingt papiamento. Ik ben verstaan. Oh, no, ja. Dus eigenlijk nu, je kan gewoon scoren dat. Nog goed dat je dan Ivo, dat je nog verstaan, dat je verstaan. Ai, moça. Ja. Aí tô. Ja. Het is gemaakt met pommes sap van Michi. Merci beaucoup. En ik heb wat gemixt voor jullie. Aí tô, Guido. Hey, era, proost. Ja, man. Aí tô. Paco! Thank you. Je te sa promosteri. Iteranga. Zo, en daar is ook gewoon maar zo voor neer. Iteranga. Ja. Kief. Bagaskoro, MBO. Ben je gaan werken? Of ja, Miroko. Miroko eigenlijk vanaf mijn Guascoro 6e klas met Miroko. Zo terug je bij Lek root, dus lek youth boy. Toch? Miroko last bedrijf lek. Sabi vakantie per. Maka dat Bagaskoro dat mi na maatschappij direct. Mi Goroko contractor, Suralku baka dat upgrade. Goroko, ja toch? Miroko dat pe contractor info. Baka dat pe mi Goroko lek contractor masani na Ruso dal. Elai oli. Maar a systeem dus luko mina mi be mina ten diploma elektro maar toch mi Goroko dat pe lek wa oli maar omdat en mi Goroko lek contractor omdat via een normale way. Ano bego. Roko dat pe 2 jaar. En door abribi, ik had die vaste dienst draaien. Toen manga Michael toch, als hij maaf misa mekaar in non-stop Michael tijdens bo. Manga maar dat hoe start. Roko dat pe wel hier aantal ting. Is dat nu toen ik had die wat chibruya, ik had lasa, ik had blender dat pe. Soort broeia. Dus ik bedoel ik had lasa roko dat pe ta. Ja, weet dat je bij die kon je nog chibruya. Dus ik had die wat blender, waardoor ik had maar toe onwettig voor zijn. Wanneer moe. Dus ik ben maar roko wanneer moe. Zo potentie. Wanneer moe mino verschijnt op roko dan mila sauroko. Oh. Met tegi boy. Maar je tak over Corso. I jong poli ba kondre. Lip senan toch? Sego do drape roko. Of Scoro. Nou, ik ben chillen. Scoro. Chili bi Ivo. Ik ben free altijd me denk eerste beste dan free. Op eigen kosten? Ai. Ja, maar voor dat beter. Oh. Oh, dat me met chicken. Mama me no de moro ma. Uno de moro. Ai. Oh. Maar waarom zijn jullie niet meer met elkaar? Je weet dat. We zijn nog gebonden. Kief. Ja. Je up ja, meneer Simpel. Je up vrouw toe? Ik heb een vriendin. Nanga sa me probeer. Aha. Maar ik heb een ja, toch een vriendin. Nanga sa me probeer. Hoe lang idee nang ik ba?
Zeg maar 7 maanden, 8 maanden zo. 7 maanden, 8 maanden. Maar before je bij Abi? Ja, ik ben op een vrouw, na zijn bed aan ze ik heb een dochter Foef. Ze wordt nu 6 jaar, volgend jaar. Maar, zie, mijn echte atidape. Apje, meisje, hè? Waarom, dus eigenlijk na een heer reden waarom midden jaar nu doen. Want eigenlijk, if naf me wanda, na heel dat is het. Maar je rent actief. Je op soort oma's maat, soort vrouw kan trekken je aan. A vrouw zal lopen me uit meest. Dus in een luku. A vrouw zal lopen me als je naar hier uit in dat dat moest doen toch maar. Dat op een vrouw sami ai lobby of da, no. O in si. A vrouw sami dat ai na en. En dan wanneer zij de no. Ja, we 4-4. We 4-4. In het twijfel. We 4-4. Je moet op een hoofd vast, je know mij later panter lid. Denk je voor. Kief en ja nee kief. Puku. Ako zo vrouwen de moro dus dat want ik want trouwen die de plaats. Na want staan na vrouw sangwa. Oh na want staan na vrouw sangwa korso. Maar no de no after vrouwen de geen vriendin. Ai. Geen vriendin. Ana want sami si verleden. Ja, Jimmy. Asa echt te moeilijk. Ja, Jimmy. Moeilijk. No, Puku tap soort umas ma je fado, you fado. Ma. Ja. Umas ma. Ja. Soort wat me fado. Ja, kijk nou, look nou, je hebt zomaar min. Fado tak umas ma. Ja, nee, maar ik bedoel, soort umas ma trek je aan. Ik heb sommige mannen, je hebt zomaar salop fat vrouw. Toch? Je hebt zomaar salop yang panesi, je hebt zo'n tra vrouw, zo'n tra man salop gratuiri. Ah, no, mi loop vrouw. Mi loop vrouw. Maakt niet uit, soort vrouw nee. Wel. Ai, moes. Asa ma puri aan. Ala vrouw mooi, sabi toch? Ja. Maar cocktail wakker. Ah? Cocktail wakker. A cocktail wakker toch? Ja man. Cocktail wakker. Na atare. Ata big up yourself Ata. Ja man. Hier nou, Kief. Je hebt gesproken over werk. Je bent ook over werk nu. Ja. En dan i abrago in apispe i go in een broeia. Dan wil ik je nu vragen, want ik heb dit op Facebook. En er zijn een heleboel vragen gekomen. Ja. Is dat weer toch? En ja, na Krintaki. Ben je al in aanraking met de politie gekomen? Ja, ik ben wel in aanraking gekomen met de politie. Waar is het fout gegaan? Dus eigenlijk goed dat ik fout naar misrefi. Maar het is een gepasseerstation. Dus aan zijn eigenlijk met promoot. Zie dat? Isabi? Het is gebeurd. Maar ik heb het niet doe ogri. Ik doe ogri te maar isabi. Want je ongolo ook aan de nangai. Daar je met aan de boy. Ja, je met aan de boy snel. Ik heb een contact. Ja, amoro lang eigenlijk. Omdat if je nou doet niks in maar amoro lang aan het 2 maanden. 3 maanden. Wanneer nou? We hebben een traskandaal toe. Die apoku tro nummer 1 a trawan fi fane baka non-stop. Ja. Hij is moeilijk begin lafu. Miere, je moet even fatrouilleren, want je weet in Suriname hoor je alles. Maar enige man kan beaming na asmas refi. Dat net op een bankstel. Atrutak, itro nummer 1, Kief, kom populair, Kief nakwans nesi gosroto baka. Nee man. Nee. Ato dat niet true, no? Dat true. Dus eigenlijk, dus moet je je factorie waka. Loko isap, als een moment is bepaald. Wat bigi man. Wel, ugo inwas, wat we krijgen, toch? O me kwa langa to rishatu, anda tu lob do to. Tak langa. Ugo dape, u misif doan san pewe dry ko. Dus eigenlijk puta ku misif pai of kuansan. Ugo mana dry ko baka fuko pai gasan, ama tap mitak eigenlijk me no mag go. Dape en disi en dat. En ko tak eigenlijk kan af bede wan bigisan. En eigenlijk ku bekan trek terug toe. Maluku ano aladi na die zei ku tak. Dus en op een moment dat ik mis, maar aan de andere kant eigenlijk is dat bij moest gebeuren eigenlijk. Dus ik misref kwalijk en de man nga sami bede, nga sami go blunder, ik tek de man kwalijk toe en de man sabi. Hoe de man doen dat pe? Sumana manati. Buru.
Oh, Buru. So tuwa na Buru nga meshi tu Buru. Oh, Buru. So tuwa na Mikael dan. Mikael na Tramang. Oh, Mikael na Tramang. Mikael Jersa ni fa boy ne baka shatu boy. Fa shad man ne baka yung. Forget fa man ne. Ma anyway. So tuwa boy. Waktu mo konta pa dalag. Spuku. You, ben araken ko mer politie. Ooit eens. Want ik ken jou, luko na Spuku. Spuku, met ka ngay. Ja wel. Jere no. You be sap, luko na Spuku ken ik van Torarica. Spuku sap dus eigenlijk te aman atapede. If Spuku je een compliment, je mag te keren. Amas na wreed cocktail man, wreed on. Tego about Horeca in omkom. Horeca, juist. Kort en zakelijk. Horeca, Horeca. If a man staat dat ik sta niet. Maar dan ben je voor Horeca. No. Oké. No. Ik ben nooit in aanraking gekomen met de politie. Alsjeblieft je antwoord. Ja. Ben je in aanraking gekomen? Nooit. Nooit. Zie je? Skoon de man kon ik me wel leren. Zei je? Nou, maar ik wil goed hem zien bakasi sa be vast dape. Maar maar pot me een camera dape tak me sa pansa. Mil do goed hem sa be so da bakasi dape. Wat doe je? Ik wou also bakata mara dim gwa skool voor mama sa mek de kel ko de. Maar all school, that's all school. Maar is dat tak milo ba combinatie so an luko na Spuku. Sa say de milo Spuku. Nou een vriend libisma. Amans vriend. Maar nou een normaal libisma. No, een sweet libisma. Amans vriend. Amansi altijd. Before nou wonder tak ama weer complete. Amano de normal libisma sa you sabi dat team taki. Nee, mi lop. Normal mi lop betere ijim wa male kif dan like Spuku. Dat me bodolo. Nou een vreemd soort libisma. Mi lop vreemd soort libisma. Dat mi lobby. Denk je ifo. Luko bijvoorbeeld den kosu tide ama tide luko tide ama weer precies. Ama no weer den a combinatie. De felle kleuren. De felle kleuren. In die rampen moren toe te. Je wil lange broek op jeans broek. Goed zo. Goed zo. Makief. Dat is dat ding gebeurd. Wat mensen ook willen weten is, waarom Kief, zei de Kief visie tof altijd? Zei de Kief ne lafu? Ik lach boy. Ala di me lafu er di me lafu. Maar, tayo lafu. Lapi di me gis pantori na nga kiktori to. Met me wakas kaya me museo wakay lafu. Of mga mama joke lafu wan we gitori. Ma kung so. Mama ati we di studio te we mek poko er di we lafu. As ik op straat loop, mijn man, dat doe je vast. Dat moet je denk ik lauw. Dat weet je niet zo. Laat je laf toen zie. Dat moet je maar pet hier doen. Ja. Toch? Ja. De moro ernstig, dat je komen moro. Wat kan die misa soms man begrijp pas aan het te ibekend willen ze graag hebben dat herde je laf nangasma, herde je taxma odima. De man begrijpt dat Yusrefi en weer heeft lafangas maar herde toe. Ja toch. Tangalanga. Dus eigenlijk gaat het bij mij niet om het lachen, want mijn go, dus ik kies op hem go. Dat moet ik even mijn ogen gaan naar directeur, dat ga ik niet dat. Dus ik heb geen last van mensen. Zij deze massa tegen dat mijn lafu, dat is mensen met dat mijn lafu, want mijn hang er niet. Maar waar hang je het meest uit? Hier. Er is abord de lorry de laatste tijd. Goed ik naar Jana mi maar fos jabede, pe hang uit? Osso. Of in de buurt bij Spuku. Of in de buurt bij mij. Zijn dat je hobby? Mi loop rap arkibeat. Herde music? Dat, nanga mi loop roko, maar roko def do mi loop bij eigenlijk elektra na mi sani. Maar sinds mi na focus tapa na natira, mi focus tapa sa music ifo. Nanga aning RTF. Real Thing Familie. Familie, ja. Waar is dat begonnen? Het is bij ons begonnen. Dus eigenlijk is het bij, dus het is eigenlijk, voordat als aan begin gewoon ja, like Faust doen ja, jaren terug is het begonnen. Omdat uit een model van, weet ik het, want Lukuna zei hem to rift door Radica zijn wanneer voor Spuku toch. Mijn naam is Spuku met die inatensa, hoe ben je actief bezig in een studio. Dat hoe ben je KDG, dus ube kare kamer demo gang, omdat na dat ube de en de product zo be chako uit. De man no be ready di radio tak ama kwaliteit no be bo, maar ube pot de ube pomp, ube sango dat pe. Zie? Dat die mi wanneer of mi chami go sluit aan dat pe jaren terug, dat pe dan mi kom aan Spuku. Zo is het begonnen, jaren terug. En dan mas bero kon to Radica. Emile Road Boys aan ons up next, motani weer. Ama se chami go to Radica voor het eerst. Je begrijpt? Jaren terug, begrijp je? Maar
a connection voor mij naar mijn zin. Vind ouders, want aan mijn ouders, aan mijn ouders toe. Mijn ma, ik aan mijn ma toe mee. Dus dat na het aband is voor mij naar mijn zin. Dus na zo ayer stand begin. Dan na zo ude. Dus de amasi e chamigo dat pe, dat mesje amotion, dat want ik alle die feestjes, alle san, putor. Me dat pe, VIP, me dat pe. Door amasi. Begrijp? Dus family, dus dat is zo een real thing, familie toch, eigenlijk als start. En door een model van weten, alles aan de comité toe. Zie? Link up, Manga Michael, Uroka Tapsi, dat wat ik Manga Masimiti. Manga Michael met Fos, Manga Masimiti. Dus ik begrijp dat alles aan jana nou een solid thing. RTF, real thing familie. Dus straks is nog de real thing familie aan dit. Dus ik hoef promoten a reality music, want na music we make it up. Dan a reality music we promote. Daarom real thing familie. Eigenlijk dat naar hier gedaan. Oké, RTF, real thing familie. Maar voor wat kan was je ook lid van Straathond? Hoor. Geniet mee van de superleuke Telesuur prepaid voordelen. Zoveel bonus als je wilt met e-top-up. Gratis 100 sms'jes na de eerste 5. SMS bel naar 4006 en bel gratis na 10 uur 's avonds. Gratis bellen na de eerste 3 minuten. Telesuur, keeping us in touch. Goedemiddag papa. Are, sangwani bai. Men suku Evert papa. Evert, mi mati de. Hey, yo post don direct po bueno papa. Srit. Evert. Evert voor het herkeuren van uw auto, lichte vrachtwagens, brom- en motorfiets. Service, onderstelreparatie, scannen, balanceren, uitlijnen. We zijn open van maandag tot en met vrijdag van 8 uur 's morgens tot 4 uur. Papa behoed, lobby kade. Ako bayang alamala. Are, oma ajay. Hai, behoed. Srit, Evert. De snelle keuring. Srit, Evert. De snelle service kan zonder afspraak. Koreastraat 11. Bel met 43 58 28 of 89 88 606. Kies je voor kwaliteit? Dan kies je voor Trans-Amerika Supercenter. Naast dranken en voedingswaren hebben wij diverse keukengerei en Tupperware van de merken Tramontina en Panelux. Ook zijn we gespecialiseerd in Braziliaanse producten. Apparatuur en materialen nodig voor gebruik in het binnenland? Bij ons heeft u ruim de keus. Ook de gouddelvinsector voorzien wij van alle benodigdheden en onze inpakservice maakt transport van goederen nog gemakkelijker. Bezoek ook onze drogisterij met onder andere een ruim assortiment aan haarverzorgingsproducten. Trans-Amerika Supercenter en drogisterij. Aan de Moestraat 40, telefoon 550774. Ook te bereiken via de Dobrostraat met ruime parkeergelegenheid.
500 milliliter, nu slechts 5,50 SRD. Goed nieuws, Michi Melk is er nu ook lactosevrij. Gezond en lekker, boordevol bouwstoffen. Speciaal voor mensen die geen lactose kunnen verdragen, maar wel van melk houden. Michi, lactosevrij melk in flesverpakking. Handig en ook nog voordelig in prijs. Lactosevrij. Jong, Michi denkt aan mij, man. Michi, de trendsetters. The best in dairy processing. Gimala, so this say body, yeah. Oh, so this say body, yeah. Gimala, Gimala, Gimala. Gimala, Gimala, Gimala. I so this say body, yeah. Oh, Gimala, Gimala, Gimala. I so this say body, yeah. If I know my broke you, I know power to do, nay. We beginnen niet zolang Atta niet onze glazen hier vult. We gaan in actie. De boy tak abon, de boy tak de man moro. Samen die mix met Michi. Pommelicitair. Ja, dankjewel. A cocktail great, you know, Corey. Ja man. De boy de one no one terawan, de man tak adisi e waka. Adisi roko. Want dat is ook een cocktail bas. Kamu tak kabun dat je cocktail kamu. Oké, waar waren we weer gestopt? Ja. Van Straton. Was je lid van Straton? Nee. No. Niets te maken met Straton? Ik ken al die mannen van Straton. Is je broer in Langevinger? Nee, ja, hij is mijn neef. Dus, oh, je neef. Is hij toch? Zijn oma, kijk hier, zijn oma en mijn oma zijn, dus zo waren twee zussen, want mijn grandma en mijn grandma die dit bak. Is hij sana aboon? Maar mijn bloed niet voor. Jerena, wacht even. Meta, is hij sana assuitief tapabang stel? Want, if je leest Facebook, if je waka strati, de man tak Langevinger nee brada. Amanami nefo. Orsin nefo. Ja man, anay brada, de man, if je volgt strati. Mi brada. Is he? Next, make you bring it out. You know, me ask if you want to. Yeah, wanna know. De man vindt dat ja, ama ibe de Straton. Never, no. En a poku zei je mek no de, want de man vindt dat ja, je bent begonnen met non-stop. Nu is Chintori. Ik ben begonnen met non-stop. Waarmee ben je begonnen? Waar is het begonnen? Ik ben begonnen van 17 tracks. Dan ga je dat me begin. Daarmee ben ik begonnen. Je van die baren. Dan ga je aan het. Maar dat ben ik gangster rap. Nou, het is gewoon normale rap. Het is normale rap toch? Ja, maar dat kan draaien radio. Nee, maar hoe noem ik hem draaien radio? Hoe noem ik hem draaien daarom? Underground muziek toch? Dus ja, is eigenlijk gewoon vrije muziek. Het is geen underground muziek, want in Suriname kan je geen underground muziek hebben, laten we even eerlijk zijn. Nee, je kan. Dat is zomaar je go lasite, dat is zomaar je go lasite money in de studio. Underground muziek daar. Toch? Makandra spot. Oké, maar wat is underground muziek? Wat if you sing over one negi. Jereno. No, maar if you sing over one negi, sana negi. Nee, dat is een pistool daar. Ja, toch man.
is een pistool. Ja, no, misschien is dat Ja, toch, en if me dat, je bari, is een normaal. No, no, je van wanneer je bari. Ik bedoel, dus de assassin, dat persoonlijk naar game. Ik maak ook liederen voor mensen. Je weet toch, dus als een namina artiest, me sing about Sammy One, en say car kon dat, you want me sing about FIFA, Sam. Make one snel voor FIFA. No. Denk je nou, dat is dat ding toch? Nee, muziek gewoon toch? Nee, kijk, nou, luister. Ik bepaal wat voor muziek ja, maar luister, je hebt radiomuziek, je hebt karing, je hebt radio version. Radio version, dat je hebt een dirty version, dat je hebt toch? Pe, wat dat takje ekosi. Soms er is er tak radio version, de mij piep. De piep, piep. In een stop revisie met dat player met de non-stop bounce one thing. Oké, dus dat doe je dat eigenlijk, dat doe je voor non-stop. Dus eigenlijk van de pokoe voor uno doe door het op radio eigenlijk. Oké. Als idee dat begint, dus eigenlijk, mijn naam is Eli F. We koten een CD en we promoten gewoon op YouTube. Dat bij de uno streven eigenlijk voor bossen op YouTube. Voor promoten uno streven via RTF bouwweken. Dus dat is het begonnen. Oké. We koten een toepak eigenlijk. We koten een toepak eigenlijk naar 18 plus. Kotak 75% voor de pokoe. Maar uit als CD dat non-stop nou af, dus ik kan puru, ja, het is toe trap pokoe sana 18 plus to mij kapur en dan radio van de we go van een CD. Dat is maar big promoting. Dat is hoe oefenen op radio, hoe klepa man, ama waka. Bagara do bos kintori. Radio. Het is nou zo, als je systeem ko op, dus eigenlijk uno no bedu sangi radio eigenlijk, bedu sangi uno serefi. Je is me denken dat die damaru kon ertussen. Kon je naar familie, als aan radio, als aan bos. Nee. Abe daar radio ook ba. Abe daar radio ook ba. Dus als aan madamaru kon precies en aman kon dus aman kon chauffeur. En abu dat die karaman wat ja, wat zijn rol? Dat ben je ook een rol voor damaru. Amana wa masa egen eigenlijk amai gen gewoon, goed dat is. En die amansi dat hoe de dape nanga muziek. Maar na hier kondre be here fuk ba nanga dry long tuma. Amana inos te malek artist toe. Sa amang verdien om mensen eigenlijk in een systeem. Maar goed dat die eigenlijk al waarderen in een veneja eigenlijk. Maar toch ama aba ati ete in een place. Dat ama je artiesten ete. Dat uso rama ta seri kenesa. Ama roko samen, uroko samen. En telek nou. Uno nooit no me kama festival. Dus me komt dat zo. Uno nooit o me kama festival don. Lek van uno sap tak ama nooit o me ku festival don. Dus dan ga dat we horen. Ai. Maar amai kies wan commissie voor zij verdeel. Dus eigenlijk dat met ik op. About commissie tori nanga disat uno mango. Uno RTF nooit o me kama festival don. Mi sap tak ama nooit o me uno festival don. Daarom ik weer ook samen. Ama je pu dus eigenlijk ama versnel uno proces die uno tap een bepaalde vlak. Maar aga voor dat ama abi. Ama abaka voor. Ja, even man het vast een man. Ik kan sapta gaan man to reis op, want heeft het al bewezen met jou. En het is een artiest amang op onder een. Suma? Ja, Belliki ook. Is dat weer dus ama abaka voor dat die. Ama abaka voor. Gewoon het op man, ama abaka voor. Ja. Dat mag gezegd worden, maar you know, kono kar man en dan is aan lek. Libas. Ja, ik te broeien maar het met tegi maar. Nee, maar no, ze zeiden me lafu. Dama abaka voor. Nee, oké. Amang uno egen ama uno voor RTF, egen ama nga allow ati. Ja. Maar dape. Maar mi wan gona asan voor you. Nanga amang, want daarover hebben ze ook gesproken. Welk ding? Atori fu, you, spooko, nanga, de man van mij, even anders. Ja man, de boy voel dat. Ja, maar wat is op die bewuste dag gebeurd? Wat ik aan Mike van me anu, lek een gangster. Anu lek een gangster, lek een biggie brada. En dan moet hij gieren, atori dat toch? Kom eens maar stel je, vraag dat je eigenlijk. Hey, no. Maar dat is maar dat die na folie dat en uno tai na folie dat atau dat takik ba puruk ba. No de. Wang ada mai drink sopi RT amet taike. Libater. Nee, wang ada ma brada met taike. Maar is dat zeiden wel me want tak over dat die.
Afas, asansa you do, kan de ine doen boom, maar het was perfect. Is dat zeiden? Soms moet je iemand wakker schudden. In Sekwama Wiki. Is dat weet je? En dat heb jij gedaan. En if je niet menen dan man. Dat dus en de menen dan maar waardoor min af legt nou man. Dus menen dan maar abaf verstand houden dat wel. Maar ik ben met actief one play def couple jare yo kom. Uno na you wang yo kom official. U dape. Dus dan Facebook na dape we lip de alasan we lip dape lip de san dape. Uja une go im lukutak RTF une go live kif ne go live. Puna business san we seti. Maar van business is waka? No de. U de bisa eroko na usire fifu. Isabi futrong. Orshi performance, maar zij play, sabi to, nanga alasan play. Dus ja, want mensen, wama actie toe tak van waka nanga DJ we play, no? We trio. O live, wap live band toe. Zolang harmonie boom. Zolang harmonie boom we play nga band. Maar sana tarief? Boy, u ko no gide. No, dat is man sabi. Give me tarief. In de stad of buiten de stad? Oh, je hebt twee tarief. Dat met uno magi tarief tori na wa herlees de. Vanaf 31 tarief, vanaf Paranam, Baka Paranam, Bronchi, Nikeri, Mungo. Morgen moeten we naar Mungo kan vriend. Hallo Edes Panja. Baka, Yeshi. Tamara, Baka tu. Dat proku de abende, zolang harmonie boom, bende. Maar hoe iedereen want hier die meer dat zo lang harmonie boom, sana boom. Apres we kargi, demi kargi taki kijk. Je moet maar zo'n bedrag geven. Sana bedrag zo'n bedrag. Hij toch samen actie. Sana. Kuja, sepol. Te bige organisatie toch? Dat je saben. Te bige organisatie. Dus no, look na. You be one organisatie. Ja toch. Ote be one play. Ja, ote. Dan moet je van datum vrij. Dan moet je zo euro na olanga. Dan moet je euro. Tamara mi vrouw voor jari. Mi want make a dance. Inbel privé. Essa vrouw moet komen naar trouwen met nog voor. Dan je play want dat problem. Luka vrouw dat zo dat. Problem. No, Alasande. Kijk je, simpel. Sanasan. We zoeken voor een kopje zo. We zoeken voor RTF. En dat met je dat we ook naar Oesref. RTF, ano. A muziek zei er dus Alasan we zoeken voor boom. Miljoen. Nee, maar wat ik heb opgemerkt, sinds ik kon ja, zo misschien dat van Ununa na zaak we doen. Want misschien dat op pot of stal de staan voor uit. Alasan. Dus dat we toch vallen elkaar met dat pot product placement. Kijk hier, alles is er. Buitentas. Ja man, samenwerking voor de trauma. Ik zie hier Chintori. En eigenlijk op Chintori, teetak Chintori mion deso. Ja weet je, a heer saal moest mix zo. Teetak asan jemeng. Chintori nanga. Ja. Maar wat kost de prijs van een kaart toe? Dit is na 250. Dit is na 150. Dus dit is 250 SRD. Dit is 250 SRD mensen en look nou. Want we buy die on Fademan. They may buy wallo Gucci nanga John Don. They may buy Gucci, they may buy for the basketball team neng, nanga de voetbalteam. Laten we Surinaamse artiesten ook ondersteunen. Is dat weet toch? Want unam tak data diri. 250 SRD, Power Amang. Is dat weet toch? Give me much. Amit, Alasande. Ja, alles is er. Is dat weet toch? Je weer gewoon vrij. Look ja. Hier stel. Denkas kaina. Familie. Denkatori. Ja, Denkatori. Abono. Jawel, altijd Abon. Denkatori. Masa abur ya maar. Nou, maar daar heb ik me op pijn gezet. Ja. You know what you mean? Aneroko even. Maar heren, voor we Shalibi, want Nono de Ude aan top, toch? RTF wordt steeds meer bekender hier in Suriname. En misschien dat van Abragua Tracé toe. Sana streven. Oké. Je want Oké, uno streven toch? We maken pokoe. We eigenlijk als pokoe zou we maken entertainment die assistent. Maar dagelijks. Amo ni we square.
Soort money we, so for Me bedoel, no we trade up. We, sabi? En wat je gift je bedrijf, we creëren, ik kan bel wat machine, brushcutters en die. Wat manschap toch? Ja. Wat business, wat sponsor, sa ehoro baka guta. Daarom uchari konja, toch? Na one big family. Dus we roko, dus ina, dus toe contact no, contact zo aan bereik na muziek. Kwaliteit we chakongi. Wana waardering. En chimche we kiezen wel. Oké. Dus we kiezen voor gemeenschap. Atra waardering zo aan kiezen. Nagi de man say karu ko play. Tap de dansie. En hoe dus amici wel. Mistak de man dat envelop de man dat klari. No dus amici moro furu na artiesten e orga dansie. En te wan artiesten orga dansie. Ama u contact. Lek nou een soort donatie in de. Nee, ano dat sani me begrijp. Maar dat na een situatie envelop no dus. Maar you know wana situatie dat die. No, no. Tem karmi pres, tem kara pres me no ani actie me kort en daarom. Maar me no sa say sama envelop, sami wa bereik na a music sa we meki. Uiteindelijk, a boodschap e kon toe, pusa boodschap kon dat na sowieso, maar wan she money toe. Nee, kijk, Luko. Misa Puansani, Papa Touchi. If me no fena money na music so tak kande me go trap dat mo go sukon aroko da. Na radio wa yo yere me poko maar dat mine trap mo ro to. Maar dat Luko na en dat na sanito, probeer voor bundel kawang artiest. Sap say Luko na dat mo do. Papa Touchi, if you be about 1000 kolu, amane kom. En dat was toen, hè? Dat was toen. Toen toch? Toen een 1000 SRD nog waarde had. Dus daarom, als aan zij tak zo net, tak we wat trasane doet toe. Ik moet een strak gire orgaman. Mine heet no maar op hier, hè? Maar het moet een keer ophouden. Maar if you want, if ja. Nee, omdat is dat sana sani, omdat is dat hier is akif tak zo net toch? Ja, even sorry, hè? Ja. Ja, toe. Hier no, is dat zei de. Anders aan Europa to hier is akif tak zo net toch? If a man ziet dat van de man man jama waardering dat die payaman. Dat moet stop toch? Kijk hier, ik ga niet stoppen met het maken van muziek. Ik ga wel stoppen met het optreden. Ja toch, wanneer ga je niet... Want dat is pamoro, maar dan kan je mo zet mi basas na trasi. Dan me go studio. Dan me make up dan me make go radio. Dan me na trap. En interesseer me want dan me sap dat mi basas moest zet want trap precies. Oké, vertel me even, want die vraag moest ik ook stellen, want ze maken een opmerking. Dat ja, maar hij zingt Chintori. Ja. Is dat weer toch? Want PC comfort, PTG, man, dat de man put a poku a crime on hold. Ja. Dus dat want dat de man put in dat pauze. On hold is pauze. Dat de asma feni. Pauze is pauze. Pauze, dat want on hold is pauze. We zien wat ik na je bepaal olang ayo ora pauze. En alibi na keuze je meki. Aha. Die wiki maat na je meka keuze. Mi egi wan heet no motak godasi. If you want to if you don't want to take, me dat on hold. Maar hier nou, want je na stratiman, toch? Je na stratiman. Vanmorgen heb je gesproken met de minister van Justitie en Politie. Ja. En strati, mina stratiman tu misaba strati. So maar ik denk dat mina saba stratiman, misaba strati bumbu. Megwa, nieuwweer, ala pemego. Ja man. Maar fa a strati reageert op you, want you abra eigenlijk a strati, go na trasi. Want je praat nu, no, look nou, you know de. Strati, als a boodschap is naar die strati toe. Ja, maar dat me bedoelt toch? Voor a strati reageren aan you, want je go voor 100.000. Oh, je mag na pay baka eten. If ik na baka mi vanaf dag 1, you know man draai baka game. Baka dat. I no giari dat toch. I so loyal ben ik. Weet je? Me osori gewoon tak na dat die. Want je hebt zomaar zijn contact voor je nou een sell-out. Ana trobi, afa je wan sheng. De imtegi mi pe mi sell-out te. Maar you hier ataki dat ik ba. Me yereng ba, maar de man dat te me mitanga de mana. Say sa jidab. Merci you boy. Daarom is afasra na de na disana. Okay, mi sell-out te. Nanga suma.
Gisuma me sell out. Ja, want nou je If me take you een jongen voor 16 of 17 tak was scoren. Dat you like biggie loka ook tegen me tak me sell out. Dat you refi a first kan fi jongen moro 16 na 17, ja? Ja. Ja, bibchi. Ja, wat toe. Maar uno na bibchi. Ja, bibchi dus toch. van de straat, dus dat umtere man ta straat. Juist. Dat we sorry dat wat man toe apa. Me fans, na Chiwang, na nga ouderen. Ano de ma like me, me tegi, de ma like me toch? Sam, de like me refi like blaka like me, ano like? Puko na uitzondering, like pa yap ome uitzondering. Maar de man sa blaka like me so. Tak furu de man next day next month. Na de man dat kan die sell out. Mi no sabi na yete give me to ma met na wan story me gi. Me aksa man so net amayere. Ano kang mo to wan trapresito. Me tegi na de semma me tegi to me man to den ki fono. Mate manga de may miti. Na ita. Abiri no. Dala. Agya we de buyer de man. Fai do conta pa poco dati. Want mi yere tu tak apoku dat ano no iskrif apoku dati. Apoku dat ouro. Apoku dat ouro. Sa 10 yari. Maar dat met tegi top. Ude dape estuka a music e dry loto e kom. U abu studio. Usa pek aten dati. Tu bo puseng. Ano bo ap effect. Cintori 10 yari tore. Ute sing. Cintori 10 yari tore. Nooit ano be bang so. RTF, dat na deal toch. RTF aba a geduld. Die alasan. Bune fetangan Ja, we 4 Never. Ja. Ja, toch. En pa de karen, a kluis. Nanga de poku. Abigi so. Serius. Aksi eli da ama utegi. Dus uno man kon nanga de nieuwe. Wabif harde ouro man kon. Mek wa mooi beat game baka meken orsi gi radio. Me bedoel meken orsi tak pompo a sound. En gi dat itu ma wif gi eli F. En hier en abif gama big up. Amanat na Elia. Ay, ang abigi wiri to. So tuan, amanat ni. Amanat dili pa podium na STVS. Asani a voice. Youth voice. Ay. Omdat tama dat mix e potito. Dat enough kom. Nee. Dus mama kan komen bluff gimme producer. Nee. Dus en dat na RTF, ELF hoort bij RTF. RTF one big family. Nee, maar dat moeten we wel van zijn aan ze geven. Dat een familie die je viert tak na. Is dat weer toch? Nou een familie. Ja, nou een solid. Is dat weer toch? Je viert tak. Nou een solid thing toch. Maar wat heeft tapu? Is dat weer toch? Oh, je wat tapu ba? Ja, een regisseur wenk met dat komt tapu. Komt tapu spooko. Wat wil je nog zeggen, spooko? Wat wil je me vertellen? No. 24 we jabaka toch? Nee. Open nee. No. We fetangan mi. We fetangan. Dat kom. Tapu toch? No, we kom. No, nu gaan we over naar de presentjes. Is dat weer? We gaan over naar de presentjes. Want tapa bankstel na money. Is dat weer toch maar? Boy? Is je aan Maar de man tak weer kleiner niet eer. Is dat groter niet waard? Oké, goed zo. Dan mag je, waar moet je gaan? Ga naar daar. Ja, dat say. Dat na nyon taki. Maar isaba pis voor me in a poko vito. Sana pisi. Gima pisi even. Mino de. En dan pisi de toch? Van dame, adame. Boy, Nee. Apisi na a vertraging. Zolang aan mij hier vertragen in Houston toch. Om mijn pipa call me met Lusude. Zolang aan mij hier vertragen in Houston. Mino de. Jullie nog maar telesuur dit aan wel. Ja man. Je krijgt 50 SRD. Ja man. Bel te goed van telesuur. Big up telesuur. Oké. Van, ik ga spooko van Gorgeous en Rich. Hey, is dat wat we krijgen? Nou, monsieur, every day mij dat TV, dat zit Krijg je waardebon van €50 dat je kan gaan te crossie dappen. Ja toch. Paku! Want je naam de man. No, bullshit. Jere no, want mistak je ja, maar je moet krima bere toe. Nanga sang. Moji yen toch, ate disi.
Boy. Nou aslang thee. Oké. Dan Is wang het- dat pokoe. Nawang. Nawang, maar ook kan boren dat we drinken samen. We drinken samen, dat zie. Oké. Wat zijn die geschenken van Michi? Van Michi, Atta. Atta, kom aan deze kant, Atta. Kom aan deze kant. Atta is vandaag Emmy geworden. En van Michi krijgen jullie zo'n pakket. Ja man, big up Michi. Verschillende, alle producten van Michi zijn ja erin. man, ja man. Ja? Ja man. Van yoghurt naar sap. Alle die producten voor Michi die Dit nou een karaf. Ja, nou een karaf. Dit is een karaf. Big Ja? up Michi. Dus zolang je iemand drinkt, sani, direct op een bank stellen kon je niet eten. Karaf. Michi. Melk is goed voor elk. Melk kan, de maak nou melk kan. Nou, melk kan. Oké, nou dat we drinken voor melk. Ja. Oké. Ja, dan heb ik alle geschenken gegeven. Dan gaan we over naar het proosten. Nee, het shotten. Shotten. One thee. Tequila. Saja. Nou, lekker mix. Alsjeblieft. Man. Wacht die maar voor. Nou, me loop voor zitten en kom met RTF. Ja, hier is zolang je hebt een feestje. Hier is zolang je hebt een feestje. Dat je bellen man zien wat cocktail betreft. Oké. Ja, als nou reed cocktail man, per vlam. Alleen kop kop. Ja. Hier jullie kregen ook van FIFA, kregen jullie FIFA water. Dus dat hebben we 3 op. TW 3 op, dat je kan drinken, het is water met een kleur. Daarvoor is na TW 3 op. Nee, met je eten wang. Dat je kiest wang toe. Hey, nee maar, in een bluff meer kies. Na voor op die op die derde. In een bluff meer. Voor op die derde, voor dit en ook. Met dat. Allemaal bluff me. Kijk voorin van die bus. Dim 60. 60. No. Smaak. No, haar mee haar. Nee, haar mee ja. Ja man. Je met het dat ben ik bedoel. Dit is FIFA water met een smaak. Goed het is water met een... Itak unom bluff. Nee. No, tapa bluff. Oké. Nou ja, echt dat je we gaan nu... We gaan proosten, toch? Nee, we gaan proosten en daarna gaan we direct shotten. 1, 2, 3. Proosten op succes voor jullie. Voor ons allemaal. Ja, voor ons allemaal. Ja? Moro show. Ja. Moro waardering, vooral voeding orgaman. Ja. Is dat weer toch dat de man pai. Is dat weer toch? Van de play we play. Nee, we gaan paga, si bono paga ti problema. We gaan op minuut toka. Korsoma. Oké. 3, 2, 1. Bam, denk je zo. Zo wil je die. Ja. Snelheid. Zo. Iedereen bootje na. Jerena. Rustig. Want mistak als wat Rocco. We hebben lekker eten voor jullie klaargemaakt. We hebben een nieuwe kok, dat is Renzo Sandvliet. Dan morgen reed kok in Serna no de. Als het om Surinaams eten gaat en internationaal eten, maar Serna is Sernang. Maar met gewoon sweet antrua. Maar bluff met die, maar dat euro in en ja antrua met die de nyameng. Dus Renzo, wacht op jou. Boy, mag je maar hier nu? I talk. Ayo. Dit is nou echte Serna. Met banaan, met peper. Oh. Ja, heren. Dan mogen jullie alvast happen, dan moet tapping. Ja. Jullie mogen alvast eten. En dan ga ik afsluiten. Makkelijk eten, broer. Bon appetit. Bon appetit. Bon appetit. Ja, ready? Ja, Oké, dat was het voor deze keer. Jullie hebben het allemaal gehoord van Kief en Spoekoe. Kief zijn echte naam? Kieven. K-E-V-A-N. Je hebt het gehoord. En Spoekoe? Roger R-O-D-G-E-R. Nee, Leonard. Want dan word je Abra Leonard. Maar, vandaag heeft Kief zijn verhaal verteld en Spoekoe. Is dat weer toch? En dat met tantaking. Zolang in een lukutapa bankstel, Younes Sab, de bekende artiest, de echte Libi. Is dat weer toch? Want if min bego ervan uit, tak, lange vinger, na Kief en Brada, ik ben van ja. Lange vinger is een neef van hem, na Tussa Ching.
Is dat toch? En amang trots stappen nevo. Altijd. Hij was geen lid van Straton. Hij was altijd een lid van RTF. De man Straton naar de negaf mee. Naar de negaf mee. Ja. Misap ala de man. Maar dat wil niet zeggen dat ik me de in de man. Ja toch. Ik heb mijn eigen bouw. Maar na libis maar toe toch. Weer die de tak. Maar na libis maar toe toch. Lip de man op den way. Ja, lip de man. Ik ben een fan voor Straton toe. Maar wat we hier vandaag hebben geleerd is, ama mixan mee in Alibi. En uit de zandzaam, de man mek mee, de man trouw een familie. En vandaag aan de dag, de man de aan top in Sernang. Je komt er niet onderuit, is dat toch? Wie soort radio ileti, je jere de man. Is dat toch? En in een fuga van poku. Het is voor klein en oud. Oma's refer bounce. Chintori nega. Chintori nega. Chintori nega. Ja. Even zien oma. Maar we gaan het moeten afsluiten. Heren, we gaan het in die middelste camera daar. Luka camera die. Yes, waar? Oh, bij meta. No, bij meta. Dat we nakatatararanta maar kif na nga spuku. Miwan yere kif. Nakatatararanta la bakarat miwan yera chintori even a cappella. Teterenten. Ten. Penel. Zo wil ik. Oké, dan begin. Give me. Denk je dat je dat? Als een young boy 16, 17 ongeveer. Die nou aan gaat scoren omdat dat veel nee forceert. En man nog geen money dat. Ja maar lukt dat je eigenlijk bij aan de waarde. In de moment dat rabo je participeert. Tak baklar actie dan na zo. Kote was koebaar in je stil niet meneer. Las jami ko yere tak na. Bijna krapé. Zo wil ik. Chintori no mo. Geniet mee van de superleuke Telesuur prepaid voordelen. Zoveel bonus als je wilt met e-top-up. Gratis 100 sms'jes na de eerste 5. SMS bel naar 4006 en bel gratis na 10 uur 's avonds. Gratis bellen na de eerste 3 minuten. Telesuur, keeping us in touch.